Ja, ze heeft kleren aan van de Vibra. Ik vind het al goed. Alle jongens, alle meiden samen op een rij. De bandieten en de dieven zijn er gloeiend bij. Alle, kom. Wij komen je redden, wij staan aan je zij. Steeds in de positie. Tweede is ook in, hè? Precies, gewoon door, man. Je een medaille op de speld. Bij de politie. Mensen juichen je toe. Iedereen is een held. Bij de politie. Nice! Ze kent de choreo al. Wie staat elke dag weer voor je klaar? Wie denkt steeds aan jou? Ben je bang of ben je in gevaar? Bel naar de politie. Bel naar de politie. Waar krijg je een medaille op de speld? Bij de politie. Mensen juichen nu toe. Iedereen is een held. Bij de politie. Dank jullie wel allemaal. Wauw, goed gedaan, Eline. Keigoed auditie. Eline! Ja, kom bij me. Het is gelukt. Ja, ik had niet eens door dat ze drukte. Ja, ik vond het echt goed. Ik kon er eigenlijk niks op aanmerken. En ik vond het ook een aangenaam K3-stemgeluid. De allereerste noot die was knijtervals. Dat kan je zeggen wat je wil, maar dat was Ja. gewoon zo. En toen dacht ik, oh jee, waar gaan we heen? Daarna, dus ik wilde eigenlijk even wachten van, blijft dit wel steady? Nou, dat bleef het inderdaad wel. Dus Ja. jij hebt gelijk gehad met je vroege druk. En ik vraag me wel een beetje af of ze wel een beetje tegen Hanne en Marten is opgewassen. Je bent nog een beetje een heel bleu klein vogeltje. Ja. Dat komt ook wel. Ja. Kijk naar ons, wij waren toch Wij ook waren zo. zeutjes tegenover haar. Ja, Allee, wij- ik toch. Ja, ik ook. Jij bent typisch een voorbeeld, daarom hebben wij ook eigenlijk gedrukt. Want je komt op en ja, dan zie je er eigenlijk best wel een beetje suf uit, een beetje nerdy. Ik dacht eigenlijk dat je de zus van Harry Potter was. En ik dacht, maar dit is een kans. Want jij doet me denken aan zo'n meisje uit zo'n film. Die begint dan zeg maar als zo'n nerdy Ah, ja. meisje. En dan ga je die bril eraf doen en dan gaat je haar worden ja. gedaan. En ineens krijg je dan zo'n jurkje aan, ga je een hak aan en dan zit je ineens... Oh, en daar ben je dan. Een soort Heel leuk. En dat vond is ik wel op het zich... punt. Ja, op zich zouden we dat heel graag zien. Dat je kan doorgroeien. Je wordt hier ook gecoacht en zo. Ja. Dus ik wens het je toe. Wij gaan ons omdraaien. Want de jury heb je overtuigd. Zij hebben gehoord, zij hebben gezien. Maar deze mensen hebben allemaal gehoord en gezien tegelijkertijd. En die hebben dus ook gevoeld. Maar wat hebben ze voor je gevoeld? Hoeveel sterren krijgt van ons publiek Eline? Ze moet boven de 358 stemmen halen.